Wat ben je hier aan het maken? Pannenkoeken. En hoe maken ze die dan? Maar wat modder en zout. Kan nou. En heeft er al even niet in preun? Ja. Is wel lekker. Echt weer? Ja. We strekken in proeven. Nou, ik weet het net. Ik vind het er nog net zo heel lekker uitje. Nee, zo maakt eigenlijk nog in de oven. Nou, dat is het hem. Ja. Maar voor een gewone pannenkoek, daar heeft toch hele ooringrediënten van nodig? Ja, maar dit zijn wel de lekkerste pannenkoeken. En modder erin. Hé meiden, is dit nou ook leuk om te dwaan? Ja. En waarom is dit zo leuk? Omdat je gewoon moet er op iemand kunnen gooien. En het is lekker vies. Even niet op mij Dus steen ik nog een paar jongens, die ben nog skiën volgens mij. Hoe lekker is dit nou? Hartstikke lekker. Ik ben dan nooit zo vies geweest. En wat is er zo lekker, jongen? Nou, evenbaarigje. Net mijn oors net. Ja, jawel, maar dit is nou extra leuk. En het is, het Rijnse krijgt heel het en nooit is lekker waar en dan kist lekker in badje. Ja. Je ziet eruit het beesten. Ja, dat ben ik. Ik moet op een park geweest, ik kom elke dag in een badje. En nou aan ze thuis onder de douche, of hoe zie je hem dit haar? In de douche natuurlijk. Sa- Na de douche is het wel verstopt denk ik altijd op de modder inkomen. Ja, en mijn heer, ik hier eerst wie dit hier onder helemaal lag en nu is het helemaal stief. Ja, Maar, want waar is de badkamer bij hem thuis? Nou, Maak je bad. boven. En hoe maakt we dan nu boven? We pakken de stuurslang. Ja, eerst even. Er is nog iemand thuis lang. Ja. In de handjes.